Nee, je hoort ons nooit klagen, daarom zijn we er. Vanuit het oog van de storm op de aardbol. Ik heb stapvoet mijn rust gevonden in die vrijgolf. Zorg dat je geniet, het is een mooi iets. En je ziet je favoriete MC's zijn in een cijfer. Bezig met schrijven, optreden in leven. Opnemen en maak mijn tracks als een bezetene. Stuur mijn ego op vakantie. Een positieve levingshouding wordt hier in Nederland vaak gezien als arrogantie. Relax zo niet mij, als ik mij niet was zou ik graag vrienden met me willen zijn. Pijn duurt maar even, dus deed ik mijn beklag net alsof ik slachtoffer van mijn eigen kracht was. Het is tijd voor een ander